Archimang, lukumang, nana sasa bayo koromo we wato wala mala. Me ka anyunsu fu serna seipsa e karuf ko archi de pres partori. Sobu so we barodi. Noord go met zuid, oost we go met west. Die de potena facilek voor wani. Dat zitten kong. We verstaan dat Arubani uko archi de pres partori. En mis don jami one time brother. Ja, maar zeg gambo, pos mi bigi, maar tak ala de sanama odi na trasi. Maar barde wan odi en lekso maar zeg gambo tak ik ba, ja harde stoer kong ibani fuko archi de tori want tori def taki en we zie daki in Sernang nanga dorosi bepaalde mij leg bepaalde sang uit. Maar ja, unu def fu afvolk, fu leg afvolk uit precies. Fade sane waka. Ana sama sargambo. Ja, wan biji ma betaki kijk luku jere luister. Je verstand dus in elkaar taki mino karif artje of luku. Dati. Isabi to. So, ti dewo taku fara pasi da regering die se bewandel. Ja. Fugo mitanga IMF wan trafas node. Nee. Ino mandu trafas. Ino kan trafas toe. Nee. So, dan tanga no sa de man bereik a staff level agreement dat wan taki na de man actie $690 miljoen. Ja. Dus dat die na JP Centrale Bank voor zeta economie isabi ma fi bereik a staff level agreement. Isabo me sanim tu brada. Ja, wan lo sani af doe. Takangami. Ja, doe wan lo sani want ini oso self him seti. Im seti Ini oso alek. Ino want sadesma betaki. Ai. De betaka IMF bioko seta inoso. To de korde karabiasi. Yusuf moest het niet. En dat nou een prins Parpi story. Dat a regering is de in staat teka dekati. Dat vooral. Ja. Ja, dat vooral. Dat durf je tijd voor tak we doen. Dus in elkaar takuna deskundigheid in Nee. Zo. Ja. Dus dat de man zit en tanga nou. De man miti a staff level. Dus in feite, de man napu na kantoor om voor door voor IMF. Voor de bijima van IMF op a door tak. Maar zara tjana nga broswe kup sakong. Ja. Want het is belangrijk, maar zeg gambo. Je look at Asandis, want allemaal make it body, dat IMF, DC. Maar if you na money, money no there. Dat je go leen aan money of you go tak aan IMF, maar regels there. Ik zei dat. Uiteraard. Natuurlijk, volgens mij maar zeg gambo, want ons sabi, dat je no, a regering sans don no bedef voorzien oppositie. Ja. Dat regering nu beleggen uit dat je no, sang a vorige regering doe, wat is probleem. Ja. Dus, zou doen, we doen dit, maar dan regelt bepaalde toer ook toe. En hoe sabi maar zeggen gaan we dat je no bepaalde toer tranga, want je vieren toe toch? Ja, laat mij vieren. Oké. Dus dat hier. Zo, want in begrijp dat je, ik zei het dat je, wala malai vieren. Dan in zeta economie. Je moet het gaan aanscherpen. Dus in goluku de san fini, je vinger op de pols leggen. Ja. Dus als je no gifo sang, isabi toki opoyanu no moda sane kong. Of tena wan sani voor koers en bedwang, de go tekwa lening. Ino sap fayo paye ma teka lening. Dat de kar mooi wefi beleid. Dat aan no boom san, dat na beleid met lange ei. Je verstang. Archi maluku manana sasa bayo kromo en dat de man is zeta economie. Weet je jongens, ze korte broeken kare hervorming. Dus dat want taki sanobe du bong, sabe go krong je pote letopu. Famus go. Isabi toch want a economie nou wetmatigheid nou wasana no wasandi je do uit het hoofd. Nee. Want ja no santoli atu futu burichi. Dit napa wan prese drailon tu nomo. Dus volgens en a worko no mai worko. Terwijl notane. Dus dat die. Je verstaan en dat no kan. Je verstaan. En ala de san dati fu sorgu dat ete wantara presparsan de man do. De man sorgu taki dus de bilaterale partners dus de maleki India, China, want Lenny. Ja. Toevallig? En op Tjuso. Ja, maar de man vorige man bet ik alleen toch? Ik alleen. Zo. Maar nooit de man leg afvolk uit dat fado paya man. Dus dat die. Dus dat die. En daarom ik de man draga sa vroegtijdig over, want de be breedte. Ja. Als een beetje de be weerom blaka ja se wagaf grafu stelt ik go met wani. Dus dat die. Dus dat die. Benauta ini. Je verstaan. Dus dat je verstaan dat alla de san dat die.
Dus dat de konder dat hij met de huiswerk ook ba. Dus denk je IMF a garantie dat je no. If u zet zo, dat is er dan kapaya man. Want daarover voor asanego. Voor paya man en kies money zet je economie. Ondertussen wan jong su boroka misonet wan voor Freutimi. Taki a minister Financiën. Dan man go paya laatste rente aan centrale bank. Dat me beheren toe. Ja. Laatste rente. Dus in feite, in kan karde man is one betalers. Nee, man. Of 419er, oplichters. No. Nee. Nee. De man doet de best. Ja. Je verstand. En ook toe, abidjoma, of IMF. Dat nou een uitzonderlijke prestatie. Ja. Sa regering is liever. Want die maakt decatiara. Die maakt decatiara. Angadreai. Ja, tuurlijk. Je kan liep gozo door het ook. Ze lennomen, no. Nee, ik zei dat je organiseren zijn, je zit netjes bakken, je kan doen het rustig, je kan nog proberen dan nog man. Ja, dus, en de man go bezuinig, de man go doe disi doe om een soort sani, voor zorgen dat je a tarif EMF a 690 miljoen. Maar dat nou want taki me biji war score wa fesi. Ja. Asan nom de taka wan man kot na po si wa witte jong of wan dame korte rok of witte jong in korte broek na pa maak de straat anga yo de brede straat. Anga wan saka. E prati. Nee. Asanego. Je moet wat ervoor gaan doen. Ja. En de regering e pot e vinger tapa pols. Ja. E archa slag. Fasa ne waka. Want je ziet dat je is verder koers stabiliseren. Terwijl je koers stabiel, uno taka koers saka, dat u ne taki. Maar ne gro. Want je rem je te je was aan die de mekutake, de mata krintaja krin libi. Isabi toch? If a vorige regering bewin a verkiezen disi. 50 goed bedekbaar. Soort 50. Op zaken deze refiekbaar. Ja, want IMF be want taka koers bem lusu. Zo dus danig taki. Die zijn nog 3 bootjes af voor een 5. No, me dat is het probleem hoe abi. Isabi toch? Ja. En daarom ik afro vind dat die regering die doet, Santoki Brunswijk, is een uitzonderlijke prestatie. Isabi toch? Ja. Zo. Dus de je verstand, want de man erf wan boom teranga jesi karakter economische situatie. Ja. Je verstand. Dat wie feit draai. Slag het teki. I draai zo, slag het teki. I ben ga fesi, slag het teki. I anga ganga baka, toka i nakia baka. Zo moeilijk als aanbede. En de man besabi. Ja. Zo. Je verstand. En dan, tede san disi, dan mi wani meku archi. Ja, dat vooral. A minister voor Financiën. Ja. Want, na eng, is het asani. Dat is. Voorzitter, het bestuur van het IMF is vandaag bij elkaar gekomen. En zojuist is de meeting van het bestuur afgesloten om het dossier Suriname te bespreken. En wij vinden het nodig om u te informeren en ook de Surinaamse gemeenschap te informeren waar wij staan in onze gesprekken met het IMF. Voorzitter, Suriname heeft afgelopen april een staff-level agreement over een 3-jarig extended fund facility van $690 miljoen met IMF bereikt. Suriname heeft daarna met succes economische en begrotingshervormingen doorgevoerd, de zogenaamde prior actions. Wij zijn blij te kunnen melden dat de prior actions zijn afgerond, voorzitter. En het verkrijgen van de financieringsgaranties van belangrijke internationale bilaterale partners bevinden zich nu in een eindfase. Deze garanties zijn nodig voor de executive board van het IMF om het programma formeel goed te keuren en de afgesproken fondsen vrij te maken, voorzitter. Een andere belangrijke ontwikkeling is dat de afgelopen maanden de economie behoorlijk is aangesterkt. Dat moet worden meegenomen in het programma, omdat de financieringsbehoefte minder stringent zal zijn dan het geval was bij het bereiken van de staff-level agreement in april.
Wij bevestigen ook dat de bilaterale crediteuren op de hoogte zijn dat al hetgeen noodzakelijk is voor de goedkeuring van het programma door de regering van Suriname is uitgevoerd. Ondertussen gaan de gesprekken met de Paris-club, China en India voort en wordt goede vooruitgang geboekt, voorzitter. De verwachting is dat deze bilaterale partners tijdig de noodzakelijke financieringsgaranties zullen verschaffen aan het IMF. Voorzitter, de managing director van het IMF, Kristalina Georgieva, erkent de uitzonderlijke prestaties van Suriname. En ik citeer: de regering van president Chandrika Persat Santokhi heeft een zeer moeilijke economische situatie geërfd. De afgelopen weken hebben de Surinaamse autoriteiten belangrijke voortgang geboekt in het implementeren van een herstelplan van eigen bodem. Wij zijn gecommitteerd om de komende weken hard te werken om te zorgen dat het verzoek om een arrangement spoedig aan de IMF Executive Board ter overweging kan worden voorgelegd. Einde citaat, voorzitter. De goedkeuring van het definitieve IMF-pakket zal naar verwachting kort na het IMF zomerreces plaatsvinden, voorzitter. Dank u wel. Zo, dat doe je aan minister, Ja. dan overstang. Mhm. Een minister tak in Hollands, Ja. broken you up je money. Dus de overstap is dat. Je verstaan. Dus dat want ik sa minister het taki. En onze refi, usarana, anyons usarana seipsa. Leg je uit taki. Go work ta unom wakti lukutak a regering e work ook bada unedu noti. Takanga. Alamam, hier no. Ja, ze naman. Alama ik klagen nu. Oké. Je klagen, maar te klagen toe, dat in trusi anu, lek zei taki. Ja. Trusi ani na grong, duasani, Ja. woroko ja kondre, va kondre go vooruit. Ook toe want er presim trusi aan. In eigen boezem. Dat vooral. Vraag je eigen Ja. af. Ja. Dat sami kan doen Jimmy kondere. Dat die. Je verstaan want dat is dat belangrijk. Je sabi toch. Ja. Asan na ango ankong. Ja, ja. Asan ne waka sok. Dus de begreep en we gaan moro fara. Want dan de woroko man. Ja. A incentive zij moest je bedrijf. Ja. Je lanti. Ja. So a woroko specifiek. Pe im liever wan boembij daar gemeentes don is saboteur. Je pleeg obstructie. En belasting, in pai op tijd, alles aan het. Ja, maar im doe je work na Ja. fasie van bedrijf kan groeien. Ja. En ook toe a vakbond. Ja. Want dat heeft play een gevaarlijke rol. Je verstaat toch? Ja. Want ja, zo'n vak die dem je taken. Je hebt zo'n vakbondsleider, je tak teken want ze ja, een trofeeetje. En dan mij denk ik. Als zo de meisje zijn. Serieus? Dus de meisje don't tekent ze ja, of kan thuis doen, dan een trofeeetje. Ja. Terwijl er zijn een wisselwerking tussen jou en de directie. Nou een samenspel. Ja, ja. Isabi toch en voor zorgen dat een bedrijf go grow. Ja. Voor de man kan pay dividend. Isabi toch voor zorgen dat een belasting pay. Ja. En dan if een bedrijf grow. Dat automatisch dat beloning is vadong. Dus PMG, lek vakbond dat je G. Dat daar juru door of iets, dat wordt je beloond. Je verstaat, sasane werken een wisselwerking. Je verstaat. Want je hebt ja zo in een periode zou de no. E fouru no abif dringi. Konteri takau di doxi fuasi. Takanga mi. Ano man toch. Farang. Man abif dringi da pa mauji da. Aman bijna man abif dringi. You know. Da fama ji fi wasi want die sapte doxe wasi na pacha. Ja toch. Na vermoors water. Ja toch. En dat nog kan. Nee. Uno kan doasan dat ina tendi saude. Sasane werken. Isabito. Dus kom ik u span anu. Ja. U kono pleeg obstructie. Isabito. Maar isap sa kau Bobby betaki. Kau Bobby taki if you want drink merchi. De ik nap de lukomi. A merchi no doro imofo. Je go merken.
im gomerci. Okay. En dat want taki jum krimastal, ontmesting. Krim mooi want peogos doen, ook angos daarmee minder kou mes. Im krimen de gos don dat is don dat je gomerci ordentelijk, dat merci kon. Dus kou bobi taki, je moet water voor doen. Dus unos don, dat we lukutak terawau dujunu da ufeni. Nee. Maar je doet voor motori? Nee, kwet. Wat die fire bedoel. Wat is dat voor motori, hè? Ja, je maakt toch. Takanga mi wasane Betty. Ja, natuurlijk, want wat is tak dat dat hij? Meki taki. Maar je ziet bepaalde man en doe ook de voor motori en de man dat juist. Ik kon leg uit. Voor man die niet verwacht. Juist, dat maar ik kon leg uit. Toch? Leg afvallig uit. Fa asanego, maar je fos godoro tabatori. We meka volk arki ator disfosi. Wanneer karning ator mus arki fosi. Ja. Ator schreef takento. Natuurlijk. Mooi zo. Het is net weer een vraagje gezien van iemand die vraagt of het waar is dat u concessies en gelden heeft gehad van de vorige regering. Ik wenste wel dat het zo was. Maar van de vorige regering heb ik wel een concessie gehad. Maar dat was simpelweg voor het Koninkrijk van God. We zijn bezig met het bouwen van een nieuw kerkgebouw aan de Florastraat. En het is een heel groot kerkgebouw. We zijn al jaren bezig om dat gebouw te bouwen. En ik had dus de vorige regering gevraagd om een concessie, zodat ik daaruit kon helpen om het gemeentegebouw te bouwen. Maar natuurlijk, het is een goudconcessie. Het is een goudconcessie, ja. Maar ik heb het gehad, maar ik ben niet in die branche. Dus je kan je voorstellen, bijna geen geld verdien ik daaraan. Dus het zijn meer andere mensen die dus ongeveer, om illegaal te praten over illegaliteit, die illegaal op onze goudconcessie werken en daar flink wat aan verdienen. Maar dragen ze dan een percentage af? Want ik weet wel inderdaad dat er soms mensen zijn met concessies, maar ze hebben ze kunnen de nodige investeringen niet plegen. Dus dan verhuren ze het of noem maar op en dan dragen de popknokkers of de mensen die erop werken dragen een bepaald percentage af. Is dat ook zo het geval bij u? Dat wordt ook gedaan, maar dus niet in grote mate, hele kleine mate. En by the way, het is niet alleen mijn concessie hoor, het is eigenlijk aangevraagd door iemand anders en ik ben de persoon gaan joinen. Dus er zijn 3 aandeelhouders, dus het is niet alleen van mij. Ja, maar Sargambo, hier no. En Arkima. O Arki boom, o Arkasang boom, sang, meneer Steve mee en leg uit. En met tegen het onlezen o Arki boom. Omdat isabi in de tijd we tak overal een goudconcessie, toch? Ja. Dan man ze leg uit alle lezen dat asan anof kisi anof één aan de wanati. Alles zo. En nou aan mijn leg was aan uit, maar Sargambo. Ja. Kan je kan je manga sanati. Amma dat keren mino kisi. Toch? Maar koninkrijk van God kies een concessie. Dat is de eerste instantie. Maar ik kan je maar door dat positie. Jere ja. Suma nanga suma en meka koninkrijk van God uit. Wel, eigenlijk mijn actie Steve Meijer even. Bishop. Bishop hij. Bishop mijn actie. Want mijn normaal verstaan was aan het koninkrijk van God. We studie bij de mes dinaren. Ja no? Ja. Serieus? Ja man. Oké. We studie. Hai. Met daar onder pater koto. Je verstaan. Ja. En dus dan misabi, koninkrijk, isab de man was aan laat de kinderen tot mij komen. Ja. Isabi toch. Dus, na alasma. Ja. Maar je vindt niet, no? Mijn is next boy. Apo die man voor rangwang toekomst aan maar Lili erop de mannetjes toe. De mannetjes toe. No. Maar dat is zomaar chisi. Bishop. Want if je over een koninkrijk van God. Hey. Isabi toch. Dan awala mala. Ja. Dus maar hier verhaal van man. Dus afwas aan mij charen kong, toch? Dan mij leg het koninkrijk. Later aan mij tak hier no. Mi kisa man, maar man Eurokodap illegaal, dus zonder toestemming. Ze kan aan illegaal, zonder toestemming. Dus in feite, nou een psychodoog, dus je laat illegaliteit toe. Ja. Maar hij zei ja, bishop. Maar dat zei je berekenen, dat een man zonder toestemming met Euroko, dan ne vangen niks. Terwijl aan mij leg uit bakken, dat hier nog met die lange de man. Ja. Dan de illegaal man. Dan illegaal man. A deal na de. Ja, percentage in Jimmy. Maar dat mij tak.
Maar fa aman kan go deal na illegaal man, terwijl man bij de zielig neper van expressie. Dus je ziet ook, dat men leg je uit Masragambo, de promotor is dat, me tegen toch? Ja. Promotor noemde hè? Nee, de zand is nog een conform hoor. Je hebt kondre van kondre vooruit. Ja. Dus in op kan gaan formusani. Nee. Dus je kiest een sensie, je kiest een deal, Ja. dan gaat de illegaal man. Ja, Dan me vraagt me, je hebt belasting. En mij hebt belasting. mino bribi. En mij belasting. No man. Want als je die lange illegaal man, dus among een toestemming voor Musani, dan de regering schreef je, nee, vangen niks fee. Nee toch. Ik raad het ook. Maar je wakata pustarati toch. En je kon Je leggen abra uit. wan broodje. En je kon leggen uit. Eh? Water ario leren via waroko toch. Ja, meneer. Dan ga soort money dem doen. Ja, toch, maar dat je ziet, maar ze gaan sang, unufu programma die ze fini, dat juist de man die zie, en leggen volk uit van de regering, from van de regering, dati van de Of regering dus de man Europa. die is ook te pleeg obstructie. Ja, toch. Nee, maar wana illegaal libif anga de poknokkers anga Ja. de samu godoro. Ja, toch. Na dat na Dus je san. chateau toch, dat unu het meneer, juist de man die moest horen, mevrouw. Je Ja. doet nooit meer, want je vaart nu. Je from helemaal belastingsensie in pai, de regering kan jaren toe, Ja. dat de man zijn belastingdienst go naar jou. Ja. Voor go luko sa, want als sensie sang je teki, in een pai belasting, teken, voor je A of E, voor de a koninkrijk kiezen, a Koninkrijk van God moet kan kiezen. kiezen. Ja, Laat de allemaal. kinderen tot me komen en Juist. verhindert ze Allemaal niet. moest je niet van belastingsensie. Ja, Asasane Euroko. Asasane Oké. Euroko. Isabi toch, want if je net doet dat is zo, moest je nega pareisha. Sasande masraga. Kwet no wan jura dan do lo Dat si na kabatuba. tori. Dat is. De man tak boba fu mama tum si biji wa chiri. Is je toch? Dat is. Kabamang. Dus je verstand taki lek zou sabi dus to tang dat we luka kau bobi no praxe taka bobi opusa merchi koji ni mofo. Nee. Im krima stal Ja. de go merche en im onderhouding. Ja, meneer. Isabi toch. En dat we bedoel taki you bijdrage, Ja. jum lever, want baka wayari wa no de na herstelperiode. Dat is zo. Dat baka wayari tasan bije waka. De imanaka tapi borsu tak mi dumei, Ja. mi yepi, Leksa namang. leksera na man. Ja. Je verstand. Dat is. Dat na tori. Want dan om de soort tak buitenlandse investeerders kon, dat de mij zoeken worko man, anga de san dati. Dan Dat was de er nog mij maar de. schrijf ga de konder tak, schrijf a president tak. Mano de ara, No. mi sentek man fmi kom. We know. Dat no mag Nee, gebeuren. tuurlijk niet. En daarom meki a regering die ze op de chip projecten pi kan go leri, de febe ga vakschool, Ja, ja. de controle half was DC leri, teleki itron volwaardig. Dat is. Je verstand. En de san DC meki je verstand taki dan want de machitak sane gotok. Da obstructie pleeg. Ja, toch. Teramaitje scribbles, teramaitje gro. Met je. Want de mij dooi toch. Alekte Je beer door je mij karsani. ja, je bent Beer dooi dooi, toch. verder mee gaan. Alekte luku een voetbalwedstrijd toch. Ja, toch. Dus a regering e play, Ja. fuset sani, maar je ziet a regering, je krijgt je buitenland. In een krijgt je regering, je krijgt je buitenland. Buitenland moest we naar regering, je pinom kom. Je beer door je nomo. Je bent dooi no mo. Ja. Je sabi toch, je pleeg obstructie, je trust in wil, Ja. anga de san dati, in een want do noti en dat no kan. Nee. En met bardesma, die is suku voor pot was godo onder een sapati ja bon van regering. Santoki Brunswijk. We was hoe de mek de kabana libi dati. Ja. Isabi toch, Bishop Meyer botak suta do. O aksefa sapsa suta Dus do. dat is. Isabi Ja. toch, dat na takur do. Nee, takru maniri tan so. Je verstand. Zo. Dan ko artja president. Dat is. Zij tak over de vordering en zangdema de bezigheid toe. Ja. En natuurlijk moet je ook het veld blijven checken. Waar anderen, vooral als ze zien dat we nu een surplus hebben. Vooral anderen die zien dat we goede olieontdekking hebben met een goede appraisal. Die gaan plotseling weer die kriebels krijgen. Om weer te komen zitten en te roven. En te mobiliseren. Terwijl ze afgewezen zijn door het volk. Ze moeten ons de ruimte geven om het land te herstellen. En dat doen we. En dat hebben we laten zien binnen jaren. Dat we de financieel-economische crisis onder controle hebben. Heeft iemand stress gehad in de maand juli?
om geen salaris te krijgen, om geen vakantiegeld te krijgen, heeft u wat stress gehad. Relax. Relax, je kiest je salaris. Relax, je kiest je vakantiegeld. En dat hebben we in 1 jaar tijd gerealiseerd. Met lenen? Nada. Met geld halen van centrale bank? Never. Door geld te gaan roven bij SPSB? No way. Door overheidspanden te gaan verkopen? Niet. Eigen kracht. Bezuinigen. Prudent beleid. Zo, nana sasa ba yokromo da jersu ko dorak bafa programma. We barodi, we takta nitu. En u abusan sawabi te junu. Dat lek fotakik bijna programma. Me herhalen junu. Trusiani na grong. Pranuansani, meki serf economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Wie zou een bren ifeni. Pranuansan, wie is nou euro to banti, ipot dotiga ini. Ik kan pranuansan, supu wiri, noem maar op. Dat vooral, supu wiri? Ja. Dat diri man straks. Diri, dritachi, tinkolu. Ja man. Maar wie serf praneng. Gemakkelijk zijn in een blik, toch, zei Taki. Ja toch, in een bren. Hij groot gevaarlijk. Ja. Dus dat je begrijpt dat je met moeite. En dat na bijdrage die je levert, die je gezin. Atarawana tega work op. Ja. Dat na algemeen. Dus ik zorg dat je dagelijks in manak tego doneti. De danga baka, de je review. Dus je meka video draai baka de je sanga zij doet. De je samantje ranga zij moest doen eten. Isabi toch, dat ben je een tevreden mens. Ja. En dat gaat de lobby. Altijd. Je verstaan. En ze naar je lobby toe. Moeso. Ja. En dat daartoe vast. Nee. Dus dat je verstaan taki, me kom mek moeite. En wansanum sabi taki, in haar verkeer, utjaru se reflect libisma. Wie is verdraagzaam? Wie is zoals maar tek je vooraan, libe me ka gangen, not via not teki. In tegendeel dat bespari voor een jugu. Ja. En de man die rij roekeloos, ik creëer aanrijding. Dat de regwe dat de golafu, we waarschuwen, met de kaba, aan een libidati. En mening na masara, dignity, gambo. Ja, masara gambo, fos mi tapu, maar takanga de sernamang. En met tak sernamang, want sernamang is dan zo, ja, want paar buitenlanders, ja, maar morvoer a sernamang. En me jere tap tra radio, alles, alla presiëren, uno trove doti tap straat, want we dot you kondre. En te waka straat is redelijk sernamang. Je moet zeggen dat apres doti. Maar hij vraagt is er af dat vader kong. Ja, je schrijf trouwens doti. Of je familie. Dus je, like voor Masaragambo, het tak altijd. Sernamang moet corrigeren, schrijven. Je moet schrijven. Teshi in neef het trouwens doti tap straat. Je takanga rustig. Nou ik trobi. Takanga rustig dat je no. Na unkondre. Unkondre moet zorg kring. Want te wan buitenland kong in Sernang. They moest man nak tapi borsu. They te amatak. This is my country. This is not my country. En a country kring. En mi lekser namang. E yepi fu a country. Tan kring. Want mine trowe doti. En met takanga de familie. Nanga de mati. Te wantralis baka. Te we takatori. So, udorak ba. Te wantralis baka. Ma an presparwang. Go teka prek. Get up.